Zo ik vertrek terug hier van de Multifarma te steken naar Nederland.
Zo, beste mensen, ben hier ter hoogte van Gabriels. Dus de tarieven op 1 juli 2022. Ik zie al veel Nederlanders. Er is file. Diesel €2,04. Eurosuper €1,99 en Superplus €2,30 kan men feitelijk zeggen. Van het dampstation Gabriels, dus op enkele kilometers van de Nederlandse grens. Dus men ziet opnieuw veel Nederlanders die hier komen tanken. Ik zal zo dadelijk ook nog even de tarieven tonen in Nederland, dus Kapellebrug met Hulst. Zo, even de tarieven van dichtbij. Dus diesel 2,04, Eurosuper 1,99, Superplus 2,8. En daar keren de Nederlanders terug naar Nederland. Zo tot zo dadelijk. Hier heb je ook de halt aan de lijnbus 42, Meerveld in de ochtend, ook tot het busstation.
Hulst. Ja, ik ben in de goede richting. Natuurlijk ken ik deze locatie hier. Maar wel even leuk nog om dit hier in beeld te brengen.
grens. En hier ook een leuke vermelding. Aha, is al verhuisd. Ja, de Belgische fietspaden zijn wel nog even smal op verschillende locaties. Ik steek nu de grens over van Stekenen naar Hulst-Kapellebrug, Nederland hier. Dus hier aan de rechterkant ook dan nog, ja dat is ook België, Sint-Gilles-Waas, dat is ook de grens hier dan. Ook nog hier die kilometers die interessant zijn. Sint-Niklaas 12, Antwerpen 31, Huist 4. Zo, en natuurlijk het vergelijken van de brandstofprijzen. Dus hier aan de Shell. De diesel maakt een veel te veel verschil. 2,09, ja, 2,1. En de 2,3. Aan de overkant hier al zoals de 2,06. De diesel aan de kant hier 2,28.
aan de kant van het nachtnieuws. Ja, tarief nog zo hetzelfde. 2,28 en dan net 3,96. En dan min of meer overheen. Het is ook wel een druk punt hier. Het is natuurlijk de in- en uitgang voor Nederland. Ben ik al in Nederland enkele kilometers, maar verder staat dus de aanduiding Nederland. Dus zodat in beeld. En beste mensen, fietsen is gezond. Een gebruikte fiets waar de wagen eventueel niet nodig is. En het is ook gezond voor mensen van iedere dag te gaan fietsen. In de ochtend bijzonder goed nog even op een vroegere uur. 1 uur de pollen vallen nog redelijk klein, maar bon, het zijn ook dagen dat er meer pollen zijn, dan is het ook wel aangeraden. Ja, in de vroege ochtend of eventueel ook aan de 7 uur. 7 uur is ook wel bijzonder goed. Wel leuk. Nederlands.